Daar zijn we weer met een nieuwe uitzending van Peel & Maas in Zicht. Vandaag leggen we je uit hoe je online je rijbewijs kunt verlengen. Ook gaan we in op energie besparen met hulp van de Woonwijzerwinkel en nemen we een kijkje bij de Scootmobielpool in Mijl. Maar we gaan eerst de boer op met onze accountmanager voor de agrarische sector. Hans Maassen is accountmanager agrarisch van de gemeente Peel & Maas. Hij is het aanspreekpunt en vraagbaak voor agrarische ondernemers. Hans ging op bezoek bij het Lef Food Festival en daar ontmoette hij Han Fleuren van boomkwekerij Fleuren. Hans en Han vertellen ons wat de rol is van de accountmanager agrarisch en hoe de samenwerking tussen de gemeente en de ondernemers loopt. Ik ben eigenlijk het aanspreekpunt voor het buitengebied. Dat houdt in dat als mensen vragen hebben of verzoeken, dat ze mij kunnen benaderen en dat ik hen verder probeer te helpen met hun vraag. Waar gaat die vraag over? Nou, in het verleden was dat vooral een ontwikkeling van bedrijven. Schaalvergroting, groter worden. Vandaag de dag is het ook heel veel stoppen van de bedrijven. Hoe ga ik dat doen? Wat kan ik met mijn locatie? Wat zijn de perspectieven? Ja, goed, dat zijn vooral de vragen waar we nu mee te maken hebben. En zoeken naar mogelijkheden hoe we dat in kunnen vullen. Ja. De gemeente is een groot bedrijf en als je iets nodig hebt van de gemeente, dan weet je eigenlijk niet waar je moet beginnen. En Hans die komt wel eens langs, daar heb je contact mee, die heb je gewoon een 06-nummer van. En als je dan eigenlijk niet weet waar je moet beginnen, dan bel je even met Hans. Hey, hier zitten we mee, daar denken we aan. Bij wie moet ik zijn? En dan zegt hij, ik kom wel eens even langs en dan kunnen we het eens even over hebben. Ja, en dan of hij helpt ons direct, of hij verwijst ons door naar degene waar we wel moeten zijn. We leggen ook verbindingen tussen de ondernemers. Zo is Lef in het verleden ook ontstaan. In samenwerking met verschillende ondernemers hebben we de start gemaakt in Amsterdam zelfs. Het doel is om de lokale producten te promoten. Ja, dat is weer een nieuwe bedrijfsvoering. Vroeger was alles veel produceren naar de veiling toe en maar kijken wat voor geld dat het opbrengt. En nu is het vooral samen de producten aan de man brengen met een verhaal. Ja. Het buitengebied is volop in beweging. Ondernemers die bellen mij of dat gaat via of ze kennen mij. Ze bellen mij, ik ga op gesprek, ik ga bijna altijd naar de locatie toe. Dat is wat fijner, ook voor de ondernemer. En je kunt zien wat er allemaal is en wat ze hebben. En dan gaan we in het gesprek en dan ga ik proberen van waar liggen de behoeften, wat willen ze eigenlijk. Meestal hebben ze een vraag, maar ze willen eigenlijk totaal iets anders. En met doorvragen en probeer je daar terecht te komen. Ja. Goed, het duurt altijd wat langer dan dat je wil. Hè? Maar als je maar weet met wie je moet bellen, dan verlicht dat wel wat. En dat is eigenlijk prima verlopen. En ja, het klinkt een beetje als honing om de mond smeren, maar ik moet eerlijk zeggen dat wij toch altijd wel het gevoel hebben dat wij wel alle medewerking krijgen in de gemeente Peel & Maas. En je moet je misschien ook wel zo opstellen dat je ook dingen die niet kunnen niet probeert, maar ja, wij zijn eigenlijk wel tevreden. Wil je meer weten over advies en ondersteuning voor ondernemers? Kijk dan op onze website. Voor de zomer is de campagne Kijk niet weg gestart. Met deze campagne maken we je ervan bewust dat er ook in onze dorpen en buitengebieden dingen gebeuren die mogelijk door criminelen georganiseerd zijn. Door niet weg te kijken en dingen te melden die je ziet in jouw buurt, werken we samen aan een veilig Noord-Limburg. Wil je weten hoe ecstasy-productie ruikt? Wat het ACT-interventieteam doet en hoe je bijvoorbeeld een hennepkwekerij kunt herkennen? Kom woensdag 12 oktober naar de kraam van Kijk niet weg. We staan van 10 tot 12 uur op de Weekmarkt in Panningen en van 2 tot 4 uur op het Alexanderplein in Mijl. Bij de kraam geven we je uitleg over georganiseerde criminaliteit en ondermijning van de samenleving en de gevaren daarvan. Rijbewijs online verlengen. U kunt uw rijbewijs makkelijk en snel online verlengen. Hoe gaat dat in zijn werk?
Stap 1. Foto en handtekening. Laat een pasfoto maken bij een fotocabine of fotograaf die door de RDW is erkend. En zet uw handtekening. Deze komt op uw nieuwe rijbewijs te staan. Uw pasfoto en handtekening worden beveiligd naar de RDW gestuurd. De RDW controleert de ontvangen gegevens en stuurt u een e-mail. Hierin staat of u het rijbewijs online kunt verlengen. Stap 2. Inloggen en betalen. Ga naar de webpagina www.rdw.nl/rijbewijsverlengen. Hier logt u veilig in met de DigiD-app op uw smartphone. Controleer of u de juiste categorieën op uw rijbewijs krijgt. Binnen een paar minuten regelt u de verlenging van uw rijbewijs en rekent u af met iDeal. De RDW maakt uw rijbewijs. Deze kunt u na 2 werkdagen ophalen bij uw gemeente. U ontvangt een mail als uw rijbewijs bij de gemeente klaar ligt. Stap 3. Ophalen bij de gemeente. Kijk op de website van uw gemeente of u een afspraak moet maken voor het ophalen van uw rijbewijs. Neem een geldig identiteitsbewijs mee, zoals uw identiteitskaart, paspoort of oude rijbewijs. U levert uw oude rijbewijs in als u uw nieuwe rijbewijs komt ophalen. Geïnteresseerd? Ga naar www.rdw.nl/rijbewijsverlengen. Voor bewoners en omwonenden van woonzorgcomplex De Paast in Mijl is het sinds kort mogelijk om een scootmobiel te lenen. Deze scootmobielpool is een initiatief van zorgaanbieders Sint-Joseph Woon en Zorg, Medipoint, woningcoöperatie Antares en de gemeente Peel-en-Maas. Nou, we starten met die pool omdat we heel graag willen dat mensen met beperkingen die gebruik maken van scootmobielen of gebruik moeten maken van scootmobielen, we willen eens onderzoeken of dat ook werkt als mensen die in een directe woonomgeving beschikbaar hebben. In het verleden was het zo, of tot op vandaag zo moet ik het zeggen, is het zo dat mensen vaak op individuele titel een scootmobiel krijgen. Maar we willen kijken of dat ook zou kunnen in de vorm van deelmobiliteit. Als een scootmobiel een straat verder voor jou staat, die jij kunt lenen, misschien zijn mensen dan ook goed geholpen. En dat willen we graag eens onderzoeken. Mensen kunnen op voorhand aangeven bij ons, bij Sint-Joseph, dat ze de scootmobiel willen huren, willen lenen. Is overigens kosteloos, is wel goed om te benoemen. Alvorens moeten de gebruikers een training bij Medipoint afgelegd hebben. Als ze daar goed doorkomen, dan komen ze bij ons op de lijst te staan en kunnen ze de scootmobiel huren en inplannen voor wanneer ze willen. De scootmobielenpool is een initiatief van de gemeente. Maar we hebben daarin de samenwerking gezocht met Antares, met Sint-Joseph in Mijl en met Medipoint. Sint-Joseph, daar staan ze gestald bij de Paast. Sint-Joseph helpt ook met het reserveren, reikt ze uit, neemt ze ook weer in als ze terugkomen. Antares is de eigenaar van de stallingsruimte, daar ook de eigenaar van de zorgappartementen aan de Paast. En Medipoint is de leverancier van de scootmobielen. Medipoint oefent met de mensen voor gebruik, reikt die poolpasjes uit. Maar Medipoint is ook degene die het onderhoud doet en bijvoorbeeld een pechhulp biedt voor mensen die op pad gaan met die scootmobielen. Mensen die de scootmobielen willen gebruiken kunnen zich daarvoor melden bij Sint-Joseph in het restaurant. Daar krijgen ze de contactgegevens van Medipoint, kunnen dan zelf even een afspraak maken voor Medipoint, voor die instructie, voor die uitleg en voor het proefrijden. Die instructie en dat proefrijden, dat kan zowel bij de Paast, maar dat kan ook bij Medipoint in Venlo afgesproken worden. Een beetje wat mensen prettig vinden. Na die instructie en na het proefrijden krijgen mensen een poolpasje. En met dat poolpasje kunnen ze de scootmobiel reserveren in het restaurant van Sint-Joseph. De spelregels zijn als volgt. De scootmobielen zijn beschikbaar van 's ochtends 9 uur tot 's avonds 7:30. Om 7:30 moeten ze weer binnen zijn en dan gaan ze bij Sint-Joseph aan de lader. Mensen kunnen hem reserveren voor maximaal een dag. Dus het is niet mogelijk om die scootmobielen voor meerdere dagen aan één stuk te reserveren. Het kan ook niet dat mensen hem 's nachts thuis stallen, omdat ze hem de volgende dag weer nodig hebben. Nee, je kunt hem reserveren voor een dag. En natuurlijk mag je hem vaker reserveren, maar je kunt hem niet aaneensluitend voor meerdere dagen. Dat kan niet.
Het is gratis. Mensen betalen geen borg, vergoeding of whatever. Mocht er iets gebeuren onderweg, bieden wij een pechservice via Medipoint. We hebben ook een aansprakelijkheidsverzekering lopen voor het geval dat er iets gebeurt. Kijk, op het moment dat mensen echt helemaal verkeerd gebruik gaan maken van de scootmobielen of opzettelijk schade veroorzaken, ja, dan wordt het een wat ander verhaal. Maar in beginsel is het gratis om niet en zijn zaken ook allemaal goed verzekerd. Bent u een bewoner of omwonende van de Paast in Mijl en wilt u gebruik maken van een scootmobiel? Meld u zich dan bij Sint-Joseph in Mijl. Met de koude wintermaanden in aantocht is het slim om juist nu aan de slag te gaan met energiebesparing. Woonwijzerwinkel Limburg helpt hier graag bij op weg met tips en adviezen, het aanvragen en vergelijken van offertes en het aanvragen van subsidie. Marvin Dekkers van Woonwijzerwinkel Limburg en Dennis Langerak van de gemeente Pelemaas vertellen je er meer over. Nou inderdaad, de woonwijzerwinkel, de naam zegt het al op zichzelf. Wijzer wonen met betrekking tot energiebesparing, maar ook met betrekking tot verduurzaming van je woning. Mensen kunnen er langskomen verder om zeg maar advies te vragen over dit soort vraagstukken. En dan krijgen ze dus advies hoe zij zeg maar het beste energie kunnen besparen. En dus inderdaad goedkoper uit zijn in de toekomst met een energierekening. Wat natuurlijk van belang is, als je advies wilt hebben op verduurzaming van je woning, zowel als koopwoning-eigenaar of als huurder, ja, dan wil je weten op de eerste plaats van hoe kan ik met welke maatregelen energie besparen. Zijn dat kleine maatregelen die ik zelf kan aanbrengen of zijn dat grotere maatregelen? Als dat grotere maatregelen zijn zoals isoleren, ventileren of misschien wel energie opwekken, dan wil je graag weten wat zijn de kosten ervan en wat brengt dat op mijn energierekening. Die vraag die wordt beantwoord door onafhankelijk goed opgeleide energieadviseurs. Daarvoor kunnen de mensen hier in de gemeente terecht via het infopunt. Vrij blijvend binnenlopen op de vrijdagmiddag tussen 1 en 5 uur. En uiteraard, ze kunnen ook online terecht op limburg.woonwijzerwinkel.nl. Klik dan de gemeente Pelemaas aan en daar vind je eigenlijk alle informatie die van belang is tot verdere verduurzaming van je woning. We hebben inderdaad een open inloopuur, dus op ons infopunt op de vrijdag van 1 uur tot 5 uur. En er zit een van onze adviseurs klaar en dat is Dave Mevissen. Wij zijn tot de keuze van de Woonwijzerwinkel Limburg gekomen omdat zij de organisatie waren die ook persoonlijk advies erbij gaf. Kijk, je kunt legio adviesbureaus inschakelen die allemaal digitaal advies geven. Maar onze ervaringen waren en ook wat vanuit het veld ons teruggekoppeld werd, is dat mensen toch op prijs stelden om persoonlijk advies te krijgen. En zij kunnen persoonlijk advies krijgen. Die Woonwijzerwinkel hier Limburg zit hier in het gebouw zelf 1 dagdeel per week. Mensen kunnen gewoon langskomen om daar vragen te stellen, zeg maar. En ze kunnen ook afspraken maken dat die mensen bij hun langskomen gewoon om echt de situatie ter plekke te bekijken. We hebben ook een advies- en demonstratiecentrum in Kerkrade. We hopen dat er binnenkort ook eentje beschikbaar komt in Roermond. Dat is wat dichterbij. Maar je moet het vergelijken eigenlijk met een IKEA keukeninspiratiecentrum. Mensen kunnen daar alle verduurzamingsmaatregelen zien en beleven aan de hand van het adviesgesprek wat gevoerd wordt. Dus op het moment dat je geïnteresseerd bent in zonnepanelen, dan zie je daar alle mogelijke zonnepanelen. Welke grootte hebben ze? Hoe wordt het geïnstalleerd? Hoe moet ik het in mijn eigen meterkast aanbrengen? Wat zijn daar de voorwaarden voor? Dat kunnen we dus allemaal laten zien en dan kan de klant beleven. Wil je meer weten over de mogelijkheden om energie te besparen? Kijk op www.pelenmaas.nl/samenduurzaam. Daar vind je allerlei handige tips en informatie. Dat was hij weer voor vandaag. Woensdag 2 november is de volgende uitzending van Pelemaas in Zicht. Zien we jou dan weer?